Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De beslissing over de Nederlandse liquiditeitssteun voor Curaçao is tot nader order aangehouden. Tijdens de Rijksministerraad werd de liquiditeitssteun voor Sint Maarten wel toegekend. Over Aruba wordt bij de volgende Rijksministerraad een beslissing genomen. De beslissing over de 7e tranche liquiditeitssteun voor Curaçao werd tot nader order uitgesteld, aangezien de stukken laat zijn ingediend door de Curaçaose regering. Volgens een woordvoerder van staatssecretaris Raymond Knops kon er daardoor nog niet getoetst worden door Nederland. Mocht Curaçao voldoen aan de voorwaarden, dan is de verwachting dat Nederland alsnog akkoord zal gaan met toekenning van de liquiditeitssteun. Het College Financieel Toezicht heeft overigens negatief advies gegeven voor liquiditeitssteun aan Curaçao. De 7e tranche aan Sint Maarten is wel toegekend, aangezien het land haar stukken op tijd heeft ingediend. De Prins Bernhard basisschool is tijdelijk gesloten vanwege een stijging in het aantal coronabesmettingen onder de leerlingen. De school op de Lagoniasweg sluit tot en met 4 oktober haar deuren. De directie van de school heeft aangegeven dat het een voorzorgsmaatregel is en dat ze hopen alle leerlingen weer terug te zien na de vakantie. De Prins Bernhardschool is niet de enige school. Een school in de buurt van het Suikertuintje heeft afgelopen week ook besloten een klas thuis te laten blijven tot na volgende week. Wat ook in hun geval betekent dat ze pas weer op 11 oktober naar school hoeven. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para a visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. De kustwacht Caribisch Gebied zegt dat er bij de eerdere aanhouding van 8 personen afgelopen dinsdag tevens 2 Curaçaoënaars gearresteerd zijn. Samen met de 6 Venezolaanse verdachten wilden zij op illegale wijze Curaçao binnenkomen terwijl ze drugs smokkelden. Er zijn 3 sloepen onderschept. 2 ervan zijn internationaal en 1 lokaal. Alle beschikbare informatie wijst erop dat de Curaçaoënaars zich op de lokale sloep bevonden. Woensdag moest de kustwacht terug naar de plaats waar de sloepen onderschept werden om bundels drugs op te vissen. Daar zijn ze tot woensdagavond mee bezig geweest. Het verkeer op Curaçao heeft gisteren enkele momenten stilgelegen als gevolg van het transport van een Aqualectra-transformator. De enorme machine werd verplaatst van de centrale in Mundo Novo naar het substation tussen Hoenderberg en Montaña Bau. De 3012 kV-transformator met een capaciteit van maximaal 16 MVA moet de huidige transformator vervangen om zo de stroomvoorziening in Bandariba te optimaliseren. De huidige coronamaatregelen op Curaçao worden verlengd tot en met 15 oktober. Dat werd bekendgemaakt tijdens de Relato di Dia gisteren. Het aantal besmettingen zorgt nog steeds voor veel druk op de zorg, zegt epidemioloog Izzy Gerstenbloed.
De zogenaamde 7-day moving average gaat nog steeds omhoog, terwijl deze cijfers juist zouden moeten dalen. Als de cijfers niet dalen, zullen er nieuwe maatregelen genomen moeten worden, waarschuwt Gerstenbloed. Het Curaçao Medical Center kampt met een huurachterstand van 63 miljoen gulden. De achterstand kan op termijn serieuze consequenties hebben voor het beheer van het gebouw en de vervanging van medische apparatuur. Het ziekenhuis moet maandelijks 3,8 miljoen gulden aan CMC vastgoed betalen. Dat is 19% van de maandelijkse uitgaven van het ziekenhuis. Tegelijkertijd moet CMC vastgoed een lening aflossen van de Curaçaose overheid, die daarvoor weer geld van Nederland heeft geleend. Volgens de directie van het CMC is het zorgbudget significant te laag. Daarover zijn verschillende rechtszaken gevoerd en brieven geschreven naar onder andere de Tweede Kamer. En tijdens World Cleanup Day is er in totaal 414.010 kilo aan afval verzameld op Curaçao. Dat heeft de organisatie bekendgemaakt. Afgelopen zaterdag was het World Cleanup Day 2021. Samen met 180 andere landen deed Curaçao mee met het grootste evenement ter wereld. Curaçao Cleanup maakte op 95 verschillende locaties de wijken schoon. De organisatie spreekt van een groot succes. Meer dan 414.000 kilo is net zoveel als ruim 9 Boeing 737 vliegtuigen, schrijft voorzitter Mirte Verhulst op haar Facebookpagina. Ik weet even niet of ik super trots moet zijn op het behaalde resultaat of erg verdrietig dat ons mooie eiland immens vervuild is. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.